Maar we moeten ons ook afvragen wat deze gebeurtenis ons vandaag de dag kan leren.
we geconfronteerd worden met toenemende polarisatie en extremisme, is het belangrijk om ons te herinneren aan de gevolgen van haat en intolerantie. We moeten ons afvragen hoe we kunnen voorkomen dat dit soort geweld opnieuw plaatsvindt. Het is belangrijk om ons te blijven inzetten voor onze samenleving, waarin iedereen zich veilig en welkom voelt, ongeacht hun afkomst of hun religie of politieke overtuiging. We moeten voorkomen dat de geschiedenis zich herhaalt. Intolerantie, afgunst, haat, extremisme zijn elementen die kunnen uitmonden in rassenhaat en oorlog. En de gebeurtenissen in Oekraïne toont ons hoe dichtbij het dan kan zijn. Als we de rassige gevaars van de maritieme buitenlandse groepen maken, hebben inspecteurs in dienst. En die komen regelmatig Oekraïnse zeelui tegen tijdens de routinecontroles op de zee. En zo stond een van onze collega's uit Jemenspectrum nog 10 dagen geleden bij een kapitein, een Oekraïense kapitein, die reeds 6 familie geleden was door deze oorlog. En hoezeer is de gemiddelde burger nog bezig in deze oorlog? Nochtans is deze Russische kapitein zijn familie wel kwijt. Een kapitein die net als vele anderen de wereld heeft bevaren om onze goederen van waar op de wereld naar hier te transporteren. Dus die trouwens op 85% van alle goederen ter wereld komen. En ik merk dat de gemeenschap minder bezig is met de oorlog in Oekraïne. En dan zijn de politieke partijen die slachtoffers en vluchtelingen gebruiken om zichzelf te profileren. Politieke partijen die de zwakken in onze maatschappij beschuldigen van profiteriaat. We weten uit de geschiedenis dat extreem rechts nog nooit iets positiefs voor de arbeiders die wij vertegenwoordigen. En populisme is ook geen oplossing voor recente problemen. De praktijk van vandaag toont ons dat partijen als Vlaams Belang als een puntje op paasje komt tegen de belangen van de arbeiders. Bij de stemming op het Europees Parlement voor de verhoging van de minimuminkomen op de niet-gestemd. Daarom is het nood aan mensen die over de partijen heen tot akkoorden en compromissen kunnen komen. Daarom is het nood aan een partij die op een lange termijn risico ageert en deze ook aanbod. Niet telkens op de laatste nieuw feit reageert, die een duidelijke visie heeft, een duidelijk programma en dat vergoed komt aan alle leden van de bevolking, ongeacht hun afkomst, religie of politieke overtuiging. We staan hier in de grote zaal van de BTW en die zaal die houdt letterlijk vol van geschiedenis, als ik hier opkrijg. Al deze vlakken draaien geschiedenis mee. Zo ook de gevechtwaarde van het bedrijf van onze eigen. Daarom werd ik gevoelig gelegd, want de geschiedenis die kunnen we niet veranderen, maar ik hoop dat we er wel aan kunnen leren. Als generaal secretaris voor de maritieme sector wil ik u nog één keer jullie aandacht vragen voor Jean Terroir. Jean Terroir is geboren in Jemap en hij was student aan de Hoge Zee van school. Hij heeft de school verlaten uit protest tegen de benoeming van collaboreren met leerkrachten. Hij schuldt zich aan bij het verzet tegen. Hij werkte aan recrutering, transport en aan sluipers. Maar Jean-Louis, die werd op 28 oktober 1942 thuis gearresteerd en op 19 mei 1943 is hij in Schaarbeek geëxecuteerd. Hij was toen 22 jaar. Deze jongeman is gestorven omdat hij een mening had en de droom had. Over het belang dat wij in wetenschap hebben gesproken. Om te eindigen en
het verzet te blijven eren, kunnen we dat niet nalaten. Una mattina mi sono alzato, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono svegliato, io ho trovato l'invasor. O partigiano, portami via. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 se io muoio partigiano, tu me devi seppellir. Partigiano, bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 questo è il fiore del partigiano.